geen Jip zonder Janneke, vinden ook deze twee klasgenootjes. Ik ben Jip en ik ben Janneke. En we spelen soms bij hem en soms bij haar. En net als de echte Jip en Janneke, kennen ook zij elkaar al bijna hun hele leven. En er zijn meer overeenkomsten. Ik heb een hond en de Jip uit het boek heeft ook een hond. Ik heb twee katten, net zoals Janneke, die heeft één kat, maar ik heb er twee. De Jip uit het boek houdt van ze heel erg van spelen en ik ook. En Janneke heeft een popje en die neemt ze overal mee naartoe. En ik heb ook een knuffeltje wat ik bijna overal mee naartoe neem. De verhalen over deze Jip, Janneke, hun hond Takkie en Poes Siepie bestaan vandaag dus 70 jaar. In 1952 stond hun eerste avontuur in de krant, geschreven door schrijfster Annie M.G. Schmid. En sindsdien zijn de Jip en Janneke verhalen aan miljoenen kinderen voorgelezen. Wat zag hij daar? Een klein gaatje in de heg. Ook aan de klasgenootjes van deze Jip en Janneke. Ik vind het best wel bijzonder dat het zo oud is en nog steeds best wel bekend is. En zelf vond ik toen ik iets jonger was de boeken ook wel leuk. Ja, het is gewoon superleuk nog steeds. Helemaal omdat ze nu dus zelf een Jip en Janneke in de klas hebben zitten. Het is ook wel een beetje bijzonder dat we bij elkaar in de klas zijn gekomen. Ja, en ik denk dat er echt niet zoveel kinderen in Nederland zijn die dat overkomt dat Jip en Janneke bij elkaar in de klas zitten. Toen ik het hoorde moest ik een klein beetje lachen. En kinderen zeggen soms ook zo van, ben jij nou degene die bij Jip en Janneke in de klas zit? En dan zeg ik zo, fiets ik zo langs en dan zeg ik, hey Jip en Janneke. En zo, hey! Ja, zo af en toe worden er dus wel wat grapjes over gemaakt. Of kijken mensen gek op als ze hun namen horen. Een keer waren we ook samen in de Efteling. En toevallig. En toen rende Jip en ik vooruit en dan roepte mijn moeder, Jip, Janneke, terugkomen. En al die gezichten zijn we zo verbaasd, Jip, Janneke. Tja, dat krijg je natuurlijk met zo'n bekend duo. Al is het ook weer niet altijd leuk volgens Jip. Nou, soms, ze zeggen het ook wel heel vaak en dan wordt het niet meer leuk. Maar we zijn er nog nooit eigenlijk mee gepest. Dank Jip.